Laurence, proficiat met u de titel van tweede eredame. Verwachtte men zoiets? Ik had het eigenlijk niet verwacht. Ze is ook een sterke kandidaat en toen dat ze mijn naam roepen, ik echt wel, ik viel uit de lucht en ben zo blij, echt haar. Wat was je sterke punt vanavond? Mijn sterke punt, ik denk mijn persoonlijke act, is mijn sterke punt. Kan je even uitleggen wat je gedaan hebt daar, bij die persoonlijke act? Ik heb gedanst, maar een beetje speciaal gemaakt met attributen, zodat het een mooi effect heeft. En natuurlijk twee schitterende dansers naast mij. En een gouden pakje aan, hè? Ja, en mijn pakje natuurlijk. Een beetje opvallend, maar toch chic, mijn blazer erop, zodat chic en toch een beetje speels was. Wie heeft dat gemaakt, dat pakje? Dat is van mijn dansers. Dat komt van Amerika, dus ik weet niet wie dat gemaakt heeft. Ben je nu blij? Ik ben heel blij. Heel blij, ja. Wat ga je nu morgen doen? Moet je gaan werken of studeren? Morgen kom ik sowieso naar de Misters kijken. En heel dag feesten. Wat moet niet werken, moet nog niet naar school. Pauzes bij ons binnen een paar weken. Wat doe je voor school? Ik studeer vroedkunde. Dus bijna terug bij het studeren. Er volle moet ingaan. Ik ben toch gelukkig. Komt een meisje met die moeilijke materie van vroedtrouw terecht? Ik wou sowieso al van kleins af aan vroedvrouw worden. Dus ik ga mijn dromen verder. Ja, leg even uit, hoe komt dat? Hoe kom je erbij? Ik hou heel graag van babytjes. Ik vind dat zo schattig en ben er altijd door geboeid geweest door kindjes. Sociaal meisje? Ja, inderdaad. Is je familie hier vandaag in de zaal? Ja, mijn ouders, mijn oma, mijn zus. Eigenlijk heel veel familie, ja. Heb je die gehoord in de zaal? Heb je horen roepen? Ja, ja, ik heb die zeker gehoord, ja. Geniet nog een beetje van de avond of van de nacht, hè. Bedankt, Laurence. Dank u wel.